Hier, 4 voetstappen in de depots van Tresor lezen de huwelijkse bijlagen. Soms 100 jaar oud. En die binnen dankzij het project Redbot digitaliseren en te bezien op internet. Daardoor kunnen alle Friezen op zoek naar haar familie. De inviering van de burgerlijke stand is eigenlijk in de tijd van Napoleon, of correct daarna. Dus dan is het in het begin van de 19e eeuw, 1811. Dus de meeste mensen kennen aanstaan vanuit haar stoelwaai achter de computer, kennen ze al 200 jaar waarom in de familieschiedenis. En dat gaat dan zo. Je gaat naar de website van allefriesen.nl, tik je achternaam in of zoek je op gemeente. En dan rolt er informatie uit die je dus de huwelijkse bijlagen nemen. Als de vroeger trouwdes, en nou ik nog zei, dan moest er vaak stikken bij inleveren. Hè? Verklarings van goed gedrag, kerstdingen betalen, dat soort zaken. En dat zijn eigenlijk hele nieuwsgierige, soms ook intieme zaken, hele persoonlijke zaken. En die archieven die hebben we nou toegankelijk maken voor het grote publiek. De meewerkers moesten wel flink aan de bak met miljoenen om bijlagen die het scant binnen. Dat gebeurt in een studio van het Deltaplan voor digitalisering van cultureel erfgoed. De verrassing is dan echt groot wat je in een familietje in komen. Nou ja, ik wist dus wat voor hier had het weer en welke gemeente. En dan zit ze ertussen. Ja, hier, ga ze. Ik ga er ook even een fotootje van maken van mezelf natuurlijk. Zo van, ga ze scant. Dus binnen de meeste huwelijkse bijlagen veilig stelt voor het nijgeslacht.